Ja, juist. Ja, weet je wel. Waarom organiseer je nou een bingo? Ja, dit is voor het goede doel, voor onze actie die we weer hebben gedaan. En we willen graag heel veel geld voor de actie bijeenbrengen. En de bingo leek nu echt wel een goed idee. Bingo is hot, hè? Bingo is helemaal in. Hoe kan dat nou? Want het is toch eigenlijk een suf spel? Ja, maar de prijzen zijn wel mooi. Wat heb je? Een mooie fiets, die staat in de vensterbank. Als jullie meelopen, dan breng ik daar naar de drankjes weg. En ik ben stankerig op de hoek, daar breng ik een menig uurtje zoek met bingo. Bingo. Dus jij bent verslaafd aan bingo? Nou, niet meer hoor. Nee, maar je wint wel. Ja, vast. Maar wat is verslaving aan bingo? Hoe mag je dat voorstellen? Want je kent net alle jongen bingo. Nee meer, dat deed ik toen wel. Maar hoe dan? Nou, weet ik niet. Overal waar het bingo was, daar waren wij ook. Ze hielden zelfs toen vrij voor ons. Ach, daar komen ze weer aan. Nou, was gezellig hoor. Pen in de handen. Komt-ie. Nico, 43. Maar wat heel goed. Nou, dat zal ik me niet vertellen. Dat kan je bij mij niet op een zolder houden. Echt waar. Ik had er op plaats 15 lampen staan. Waar moest ik er met? 57. Om 8 uur gaat het spel van start. De prijzen liggen op het biljart. Deze en de hoekjes met de 30, hè? Dus dat is ook zo. Nico, 33. Alles met Nico 33. Dat je niet echt dat je bingo of wat, dat doe je dus niet. Ja, van jou, dat wel. Dan laat je nog maar 1 nummertje moeten, hè? Ja? Daar rint de spanning op. Daar rint de spanning op, ja. De bingo-kaarten koop ik bij Ans. Ik neem er 2, dus dubbele kans op bingo. Ja, ze heeft bingo, dames en heren. Een hele tassenkast vol. Nico, 31. Ik geloof niet dat het helemaal goed gegaan is. Nee, zeker niet. Wij hebben ook geen ervaring met de bingo. Dus nu ondertussen zijn we 3 kaarten verder. Maar het weer nog En, maar het eerste kaartje. Ja, dat begrepen wij nou echt. Dus de volgende ronde, je weet even helemaal goed wel. Het is moeilijker dan je denkt. 37. Het is deze kleur nu. Deze? Ja. Bingo. En iedereen hoopt dat hij wint. Mijn nummers vallen stuk voor stuk. Ik moet gaan binnen, ik heb geluk. Mijn kaart is nu al bijna vol. Ik zie overal snoep op tafel. Kaartje. Ja, Lekker. Het is gewoon lekker, dat hoort erbij. Snoep en een burgel. ja. Wil je hem altijd drop mee naar de bingo? Ja, dat nemen we altijd mooi naar de bingo. Waarom? Lekker. Wat is er nou zo leuk aan de bingo? Ja, gezellig. En dan ben je onder de mensen. Ik word er. Ik was toch niet te geloven. Wat moet ik doen? Maar, good nice. Je hebt het nou wel iets aan. We hebben het in het snot, Suzanne. Otto, 64. Nico, 40. Gezellig, gaat wel een leuk prijsje winnen willen. Ja, hoe is er eigenlijk wel een leuke prijs van? Volgende keer? Waar niet? Dat wij weer van de partij. Goeiedag. Goeiedag. Wat hebben we hier? Dat zijn fuchsia's. En die heb ik simmerij in potten staan. En dan met de jest. Als we kouden worden, zijn ik ga hem vaststuwen. Dan heb ik een bakje staan van een meter diep en een meter op jouw kant. En daar hel ik ze de potten en dan lees ik ze erin. En dan, bedoel, zoals nou kan je wel zien, dan komt heel goed de winter terug. Ja, en dan weet je precies wat het is. En dat weet ik net, maar dan moet je ook bij mijn vrouw wezen, dit weet het volle bed. Maar we hebben de kaartje dan. En daar staat al de naam op van hier staat bijvoorbeeld dus op Red Spider. Dus, en zo hebben alle jaren, dat wordt hier nou, maar zo hebben ze hoofdzakelijk gemerkt. Ik denk dat in de geen zit. Als de zijste mijn ouders, mijn mem vooral, die vond ik wel die mooi, mijn beppe
vond het altijd mooi om in de bloem te zetten. En dat gaat terug. Hè? En je krijgt het derde plantje van de derde plantje. En op het laatste dan keep je zelf verschillende planten. Maar ik ben nog een beetje aan het opbouwen. Want? Heupen die vind ik net zo leuk meer. Dat wordt weer werk door. En de jongens die zitten wel zo, moet zeggen, we helpen moeten. Maar je probeert het zelfs volgens ook te doen. Ik ga voor de jongens een hulp aan de gang geweest. Je hebt een soort voor de jongens die. Nou was er misschien wel eens wat waarom doen. Dat was ik wel. Maar dat wil je net. Maar nou, dat is net, dat zeg ik net. Maar zolang je het zelf nog aan kennen, dan doe je dat. En zo is het ook, iedereen heeft zijn eigen business. Hè. De jeugd dat ik altijd wel wat bedrijf. Dus, vandaar. Net alleen de jeugd, ik. Ik, zonder meer.